types zonne daar. Zo. Kent een zon get waar Eloïsa Gabellard die waar Bazas Reis quoi, bet lakwa Bazas Reis gaan Kerwarken. Nee zon Petra nee zon déjà. Zon avec j'ai zone babagat bouvriac que chal quoi. Je pense que bon blanc je en kan. A zone alwa een zone keris. Petra zone even keris par que vol arrivant kiss. Bon hag zone waler wa zone de skoste bro polo den tam quoi. Pelan en zone de Zolande. C'est tout. C'est tu allemaal benweg. Maar helemaal zo leveriat moderne quoi. Helemaal zo get dan plastic. Vraiment we get regen plastic hoe is het quoi. Peter was ook een beus. Buis en doe quat duur ben quoi. Ja. Ag lanchen zo ha we lekker baat, quoi. Lanchen dioulan. Ag een toulo zo allemaal, le notenu. Ag een toul badrin allemaal wie noten divian quoi. Ag dioulan zo wie een diston. En douze zo een diston. Et tu vois, ag we goeie bazar. Dan goeie bazar dreer chutel allemaal. Chutel zo allemaal. Alles gedaan al bazar, allemaal zo unterm stoef, wie haar zijn naam doen wou ik. Voilà. Ah, hop, eens parti ja. C'est tu. Agam maar ratrouz om hornboot, also lanche nou nee weer maar quoi. Ag een neer habaas waar lauen bier normaal. Allemaal zo und dieren, zo'n espèce dieren, wie krijgen wie lakken zo'n woede poenroch pe huiloch quoi. Allemaal zo'n espèce dieren al wie rijden tam die stonden, zo, maar helemaal zo machine moderne. Voilà. Et we prenen met dan bij concerné, we prenen die omhado quoi. Agam zo naar hem zo get gan quat Pinot quand quat Prajo quoi quat calva hein also lang normal hop agaran trous quoi et tu et puis hanal bas trous avec vite la cada zone devait en juste igual wie lekker aan boet poenro, we ledan we hirad dieren, en dan we berad, wie lekker aan boet skleer, c'est tout. Om zo doos tum de hirad bit skleer een truc, een machine quoi. C'est tu as we bazar zo gwet gan leer zout, also lekker dan tam Hinwis, zo lekker dan maar. Zo'n hinwis, ja. Plagen weer zacht natuurlijk. Ja, plagen maar zacht. Hinwis. Heb ik stagen dat groeit. Als ik het gaan zo, gaan jong, quoi. Luine krochen. Ik pesa dat ook krochen. En man met een tampenat krochen, quoi. Dus que groeit nou baas in daar, quoi. Gan stum krochen ze we get Cadrio Rolls Royce pe Mercedes gan krochen ze krochen fin luine haar c'est lui bon la cadi dan hij wist dan alleen daar weer proper quoi c'est tout. Begin met een gusta binho bras. C'est des pantins de Pinot zijn pesa trouw dalvodigas we la coarno quoi. Pour sauver Augusta au on va mettre des mille neve quoi.
Best wel mil, de soort, hè. Spin, hè. Restaurant, allemaal, barbecue, allemaal, allemaal. Arenas leveriado special. Ja, helemaal niet, dat zo. Soms een toepje, maar is helemaal niet zo lang. En hebben ze met misdreven kleven bij Roscoe? Hebben ze dus Doric Le Voyer. Qu'est gan pot de Roison, quoi. De président BAS Gwechal. Vraiment. Mais met misdreven sont bij Roscoe en Écosse. Ah ja, met stuming, bij Scottish Roscoe, ja. Ja. Dat is hè, bon. Ja, ga geen maison naar hem. Alleen Hollande reënare zon naar een binjo koos bien, quoi. U noten u eloch wie de hem. Jean-Paul Guillaumard zon naar een accordeon diatonique. Hem zo een not Nisland et si bémol, quoi. Jean-Paul Guillaumard zon naar een accordeon si bémol, parce que quels accordeons si bémol, hein, bien sûr. Perviens ré sol do, ré sol, mais peut-être. Avec Talabardé, on a une zone dans le bombarde si bémol. Si bémol, mais mon cap de. Mais partirant de notre homme si bémol, peut dire tout de même, mais partirant de notre do, quoi. Do, il bâtiment. C'est à toi de zone d'accordéon. Ja. Sais-tu? Merci, Brazos. Ja, bon, voilà, c'est bien, bon. Chez nous. Aan de bak om een zag. Bon. Nee, misschien zo'n dan ben ik niet thuis aan zo'n ding die is een machine. En ik heb toch met die zon, quoi, sans het, quoi.